Echt... De Shimmer lijkt grappig om te halen, gewoon puur omdat het Zeronium CC is. En ik zou misschien op een punt gewoon alle Zeronium Gator Conquest levels willen halen. Giegel, ja, Giegel. Oh ja, Unnamed 0, nou dat lijkt wel... Oh, Triple Strike? Ja, let's go! Nee. Dat wil ik niet. Coral Cave lijkt leuk. Ragnarok. Ik wist niet eens dat dat nog op de list was. Oh, Unnamed 54. Oh, wat een kak is dit. Grabba Bingo Force, Jupiter my favorite. LD 50. Maar je wilt toch gewoon Forbidden halen? Oh, oké. Niet hoog op mijn prioriteiten, I'll be honest. Ja, nee, fair. Als ik kijk naar levels eromheen, ik zou veel liever echt iets als Kappa of LD50 willen halen, of echt Grabba Bingo Force. Gek gezegd, misschien zoals Sansei. Nee, niet Sansei, ik denk geen Sansei, dat is zo. Escape. Ik moet even weer een showcase van Ragnarok. Wat is dit? Wat is die achievement?